Hallo, waar zijn we, Pipi? Hallo. Hallo, schaap. Hallo. Waar is Tijger? Ik ben hier. Hallo, Tijger. Hallo. Ben je ook een sleutel? Ja. Ja, die is nat. Gaan we spelen? Ja. Welke spel zullen we spelen? Tikkertje, ik ken hem. Oké. Tik. Oh. Tik. Tik. Waar is Tijger? Ja,